Ik ken Ryan op mijn 10 vingers. En hij mij ook. We kunnen elkaar spreken zonder te veel woorden te gebruiken. Ryan is mijn grote broer. We gingen samen de straat op. We gingen voetballen. Soms was het met doelen. Soms was het met palen. Soms was het met flessen water. Ja, het duurde net zo lang totdat een van je ouders je kwam halen van het pleintje. Als ik zie van waar Ryan dan komt, dan krijg ik wel een bepaald gevoel. Want ik weet van waar hij komt. Het is niet makkelijk geweest. En hij heeft er heel hard voor moeten werken. Maar hij staat er.